De Amerikaanse overheidsadministratie ligt nu al voor enkele weken stil. Er is meteen de langste periode in de Amerikaanse geschiedenis. En het ziet er ook niet onmiddellijk naar uit dat er een oplossing uit de bus zal komen binnen de kortste termijn. In wezen draait het om de muur, dat weten we. Dat is al lang bekend. En met name de financiering daarvan, zo'n kleine 6 miljard dollar. Herinner je dat Trump ooit beloofde dat Mexico daar zelf zou voor betalen? Maar de realiteit vandaag is dat er geen meerderheid in het congres is om die budgettering goed te keuren. En dus het gevolg is dat er honderdduizenden Amerikanen ofwel thuis zitten ofwel komen werken zonder dat er een vergoeding tegenover staat. Het feit dat vandaag sommige bedrijven moeten wachten op leningen of subsidies, dat infrastructuurwerken worden uitgesteld of dat er stilaan de middelen opdrogen voor voedselprogramma's. Musea, parken blijven dicht en ook een aantal cijfers met betrekking tot de Amerikaanse economie komen vandaag niet uit, wat het voor die Amerikaanse centrale bank moeilijker maakt om het beleid op te richten. En dus, ja, dat heeft natuurlijk wel gevolgen. Het is niet zo dat die economische impact vandaag al super groot is. Het zou gaan om enkele tientallen miljarden dollars. Dat lijkt op het eerste gezicht veel, maar je moet dat natuurlijk afzetten ten opzichte van de grootte van de Amerikaanse economie, die op jaarbasis zo'n 20.000 miljard aan toegevoegde waarde voortbrengt. Dus dat blijft allemaal relatief, maar ja, de weken lopen wel op. Het ziet er niet onmiddellijk naar uit dat er een oplossing uit de bus komt. Dus dat bedrag zal waarschijnlijk nog oplopende. En nu al zal dat waarschijnlijk de groei in het eerste kwartaal negatief impacteren. Daarbij komt dat in begin februari en begin maart dat er ook de zogenaamde belastingteruggave op het programma staan. En dan gaat het over veel meer, dan gaat het over enkele miljarden dollars. En dat zijn natuurlijk veel grotere bedragen. Natuurlijk, als er dan ook uiteindelijk een oplossing uit de bus zou komen, dan zou dat geld natuurlijk wel terug in de zakken van de Amerikaanse consument komen. Maar de vraag vandaag is, hoe komt er zo snel een oplossing uit de bus? Er zijn een drietal mogelijkheden. Ten eerste, president Trump geeft eigenlijk een beetje toe. Hè? Dus, maar ja, de waarschijnlijkheid van dat scenario is niet meteen heel groot, althans niet op korte termijn, omdat hij van die muur echt een van zijn speerpunten gemaakt heeft in zijn campagnebeloftes. Ofwel passeert het Amerikaanse congres de president. Maar daarvoor is een tweederde meerderheid nodig, zowel in het Huis als in de Senaat. Dus dat lijkt op korte termijn ook niet onmiddellijk plausibel. Ofwel roept president Trump de noodtoestand uit en gaat hij op basis daarvan militaire uitgaven doen die dan zouden dienen ter bescherming van het land en dus de bouw van de muur, althans in zijn visie. Maar dat zou opnieuw een grote doos van Pandora openen, zowel op grondwettelijk vlak als juridisch vlak. Dus ook daar reizen wel echt problemen. Dus het blijft voorlopig koffiedik kijken en intussen loopt de economische schade verder op.